En dan gaan we verder met Anneke van Slimme Slanken. Die is hier in de studio. Op Instagram is zij ook wel bekend als Anneke Slimme Slanken. Zo ken ik die ook. Want ik volg die intensief. Kijk wel eens. Ik vind het heel leuk. Ze komt bij mij haast dagelijks voorbij met filmpjes. Werd ze tips jou door oorvallen. Maar ook hoe dagelijkse beslommering als vieze geurtjes in een sportsquallen. Die vond ik echt heel leuk. Ik ben heel erg benieuwd naar waar Anneke is. Wat ze precies doet. En hoe ze voornamelijk vrouwen helpt mij oorvallen. En ook in de menopauze volgens mij. Dus ik kan ook met Anneke over in gesprek. Wat leuk is dat we tijd maken haast om hier even langs te komen. Nou ja, wat leuk dat je maar hier avond ten eerste, toch? Absoluut. Ja, super. Kist de microfoon iets dichter bij de moeder dan nog? Ja, zei we? Ja, best. Goed, helemaal goed. Ja, welkom. Ja. Kist dan misschien bij het begin. Waar is Anneke? Nou ja, Anneke, ze komt uit Arnhem. Ze is in eerste instantie mem voor 2 mooie dochters. We werken rek nog 4 dagen bij. Ja. En via Wielien, wie ik 24 kilo zwaarder. Ja. Net happy met mezelf. En toen had ik de knop omzet. Ik denk, ik wil het net meer. Ik wil afvallen. En dat had ik heel liet, stapje voor stapje dingen. Ik ben me er wat in verdieping in. Van hoe werkt het nou eigenlijk? Nou ja, je moet gewoon in een calorietekort eten. Ja. En dat hier ik uitvoeren. Dus op een gegeven moment wist ik precies overal werd alles wat in zit. En zo ben ik 24 kilo blijvend afvallen. En het haast die en mij hulp, hè? Nee, eigenlijk alleen nog. Ik ga me er alleen nog eerst in verdiepen. En ik dacht, je mag calorieën tellen, weet wat je eet. Ja. En toen voelde ik kilo's eraf. En je wordt wat fitter, dus je begint wat meer te bewegen. Ja. Nou ja, en zei dat eigenlijk in die 4 weken die het wat ging. En, Dus er is eigenlijk op eigen kracht 24 kilo afvallen. Ja. En Ja. die is gewoon nice in work. Ja. Dus dat is heel, daar had ik gewoon zelf die leert steeds maar hoe ze Klopt. afvallen moest. Klopt. En toen kwam natuurlijk het moment als afvallen wie is. En toen had je de zijn verdiept dat als ik in de oren vrouwen helpen. Ja, nou, ik zit er vol van, want ik wilde midden in hele dagen kinken te wel over haar. Ja? En mijn huidige man, wij zijn nu aan 2 jaar trouwd, die hier eigenlijk hetzelfde. Die wie als puber zwier. En hij is helemaal van de wetenschap en wetenschappelijke onderzoeken. Dus ja, die had alle boeken. Hè, die had hij excreun. En tot u de puntjes uitzag. Maar want dat vind ik heel interessant. Je had dus, daar best afval gaan. Ja. Toen had hij een man geleerd. Ja. Die wie ik onthouden van, maar ik wil mijn wetenschappelijke onderbouwing. Ja. En toen hij mijn boek uitbracht. Ja, hij is echt een schreeuwer. Ja. En ik ben dan de ervaringsdeskundige. Ik vertel uit mijn, als vrouw zijnde in het dagelijks leven hoe je toch je doeltjes helder kennen. Ja. En zij is eigenlijk uw idee slimme slanker ontstingen om er echt wat mee te doen, steeds maar. En toen toch dus, ik kon daar een cursus aanbieden aan vrouwen. Dat is dus eigenlijk mijn calorietekort, denk ik dan. Hè? Ja. En hoe brengt dat onder man dan? Wij hadden dus al die e-books maken. Dus daar staat alle theorie in. Dus iemand neemt een cursus bij hem, die krijgt die e-book. Nou, en ja, die kreeg de e-boeken ook. En ze kregen mijn nummer. Dus een WhatsApp groep. Ik ga ook 4 vrouwen in cursus. Ja. En ik coach ze er doorheen. Ja. Dus ik lees er precies uit hoe je calorieën tellen maten. Wat handige swaps binnen. Nou, een beetje eiwitrijk eten, zodat je toch verzadigd binnen. Ja, want dat valt me bij de ek op. Want ik zeg dan juist in die content bijvoorbeeld. Maar dan had ik een recept. En toen dacht ik, volgens mij is dit heel slim. Want dit is eigenlijk voor een huismoeder, zeg maar steeds. Die gewoon in de supermarkt rent. Krijgt eigenlijk hele makkelijke tips. Klopt. Om juist heel makkelijk uit te vallen. Ja, want het is eigenlijk helemaal niet moeilijk. Nee. Je hoeft geen powerfoods. Je hoeft geen dure shakejes. Nee. Het is gewoon weet wat je eet. En dat kan gewoon maar de Hollandse pot. Ja. Stik je ballen maar je bent tussen de midden eten. Ja. Alleen nog al je maar weten wat er in komt. En wat er eigenlijk weer uitgaat om het samen te zeggen. En ik vind het dus heel knap want dat doet er dus heel goed. Van mij best wel eigenlijk een influencer. En dat check ik aan hoeveel views als dat juist. En ik ga dat vanmorgen even terugzien. Hoeveel reacties als je krijgt. Maar ik heel makkelijke tips waar mensen echt wat aan hadden. Hier is lessen. Dan zei dus, dan zit ik met de band op een bank en dan kom een filmpje in. En dan kist een poeder M&M's leeg eten. Maar kist ik gewoon popcorn nemen. En dan kist juist meteen dat de calorieën omleeg gaan. En dan kist lekker trots naaien. Eigenlijk zei dat toch? Ja. Tenminste, nou ik het goed zei. Ik ben net verkeerde tips aan van die cliënt natuurlijk. Maar meer zei dat het is heel laagdrempelig. Klopt, en vol te houden. Want die zie je niks. Nee. Ik mag eigenlijk alles eten. Alleen nog wel in mijn calorieën. Wat ik ha mij steeds. Maar in de plan ik zelf in werd ik die daar zin in ha. En dan had bijvoorbeeld die appgroep met die 4 vrouwen die dan die cursus nog bij de aannemen. En die krijgen dan die krijgen een plan op maat dan. Ja, ik zeg eerst wat hun gewoontes binnen. Wat binnen struikelblokken. Ja, wij gaat het mis. Is het jongens op een bank? Of eten ze gewoon te heeg in calorieën hoe de dag. En dan maakt ik dan een plan op. Van we pakken het samen aan. Ja. Maar ze moet zelf invullen wat ze eten willen. Ja. Maar ik jou ze wel tips en opties van
Nou ja, inderdaad, als jongens nog niet M&M's haast, pak even een Mars ijscream. Hè? Dat scheelt die een bult aan calorieën. Dus M&M's en een Mars ijscream, daar zit al zo'n groot verschil tussen. Ja, echt wie een liedzakje M&M's, dat 1000 calorieën. Nou, dat is meer dan de helft wat een vrouw haar maar eigenlijk. Oh, dus zij zit al in een Mars ijscream en dat is mooi dat plan aan het uitwerken van hun. En hoeveel vrouwen kiest bijvoorbeeld in zo'n cursus haar? Nou, we zijn nou eerst begonnen, dat is dus een testgroep met 4 vrouwen. Ja, zodat ik heel goed, ze val ik al hier aan. Dus dat is hier uit de buurt, hè? Ik wil Peer die kalkoen en dan Peer die het me via Insta dus ontdekt ha. Ja. En daar ben we nou mee bezig. En ik ga nou de eerste ommelding van de 1-op-1 coaching. Dus ik hoop dit samen een beetje trots te zetten. En hoe lang duurt het zo'n traject dan? 6 weken. 6 weken. Ja. En dan had ik nog tools om zelf verder. En had je na die 6 weken plan nog een meetmoment mee zien? Ze moeten elke dag van me wegen, 4 dagen in de week. Want dat is echt wel een stok even achter de deur. Ja. En na die 6 weken, ik ben heel laagdrempelig. Dus stuurlijk hebben we nog eens contact hebben. Ze een vraag, het kan al hier. En dus in die zin krijg je in 6 weken zoveel tools. Dat is gewoon dan mijn calorietekort trok een keer maar af van. Terwijl ze gewoon in het dagelijkse programma volgekist. Klopt, dat is het doel. Maar dat is eigenlijk een mega goed concept, toch? Ja, eigenlijk wel. En het is eigenlijk echt heel makkelijk. En daarom zit ik er echt zo vol van. Ik wil dat iedereen het wist. Nou, want afval is het makkelijk of net moeilijk. Nee, wat leuk. En hoe kan mensen dat goed bereiken? Is dat via Instagram of is dat via een website? We hebben een website, www.slimmerslanken.nl. En gewoon via Insta. Iedereen mij een DM sturen. Ik antwoord je eigenlijk wel op alles. Ik kan het nou nog bijhouden. Dus, en hoeveel cliënten is in totaal? Ik ga nou eerst dit groepje. En als deze aan wat dienen is, dan wil ik wel weer 5 naar je vrouw. En ik ken er altijd nog 1-op-1 coaching. Wel nice had erin. En misschien werd het hinnegeert inderdaad. Superleuk. En dan nog even een zijweg. Het influencen, hoe bevalt u dat? Ja, wel in het begin. We komen uit zo'n dorpje, dus doe maar normaal. Hè? Dan doe je al kijken. Nou, dan denk ik, dat maakt me filmpje. Maar ik ben me direct van bewust. Ik heb wel een advertentie in de dag mijn kranten zetten. Maar dan kom je net onder. Dus ik ga me daar heen en zetten. Nou is het eigenlijk al gewoon. En begin je steeds wat. Ik denk, probeer ik dit eens, probeer ik dat eens. En dus mijn band vindt net altijd helemaal leuk. Maar goed. Nou, ik wel. Ik ben echt fan van die. Maar ik vind het echt heel leuk. Dat vind ik mooi. Ik vind, wat ik zei, daar had goede tips. Maar ik vind het heel leuk om te zien hoe het ook gewoon mijn dagelijkse een probleem eigenlijk met de les in de sportskwallen met pittige luchtjes. En een week later zei ze, maar ik doe het zelf eigenlijk. Ja, de pittige luchtjes. Maar ik ga een tekenrandje in de sportskwallen. Ik vind het heel laagdrempelige, toegankelijke content. Nou, mooi. En ik hier die vooral uitnodigen omdat ik wist als de coach wie het is. Maar ik wist net precies in wat. En was er dan... dorst en want wie ook nog iets met een menopauze volgens mij. Ja, daar had mijn man een heel boek over schreeuwen. Daar had ik zelf net hele volle verstand van, maar de basis wel. Maar die boeken ben dan te keer maar en alles ik wetenschappelijk onderbouwd. En dat is dan het laatste nog, die zeg maar de focus die vooral op de groepen die afvallen willen. Ja. De menopauze kan er ook bij. Mocht mensen zeggen, ik hoef net echt een cursus van 6 weken. Kun je die boeken en gewoon loskeerpje? Ja, die ben al die te keerpack. Ja, op www.slimmerslanken.nl. Ja, alle e-books. En ze kunnen die ook volgen op Instagram. Uiteraard. Altijd hartstikke leuk. Nou, superleuk. Ik denk dat wij genoeg informatie hebben om mensen trots te sturen naar die. Ik hoop dat mensen zich aanmelden. Heel erg bedankt voor die komst naar de studio. Ja, graag gedaan. En een fijn weekend. Ja, bedankt dat je me hier hebt. Tuurlijk. Ja, goeie uitzending nog. Dankjewel.